jongens, waar zitten we? Maar op de tempel voor me aan de hele kant slot in Simbad. En hij is volle bak. Ja, meester de nieuwe prins van de Marotte en de heer de receptie. Begrijp het maar nog? Goed, ja. Ik ben het geneten. Hij is aan het geneten. Ja, we hebben hier 3 liedjes op Simbad. En ik heb hier een check. En ik zal je goed geven. Wat vindt jij? Rob? Zal ik het doen? Oké. Ik heb hier een check voor de finale van het LVK. Voor de mensen die dit jaar al een hele belangrijke orde heeft gekregen. Veel schaken en liedjes. Jullie Engelse biertjes. Je kunt wel over de man met een fantastische vrouw, fantastisch schoon. Dus spontane mensen is dat voor de gaten de ganse pers van Simbad geschreven. 3 minuten geschreven. Nee, ziekmalig! Wordt veel! Ik word veel! Dit is eigenlijk zeker zit ik op de sokken. Ik ben zo uitgebouwd. Ik wil een stoel, dat is een stoel. Echt niet. We zijn de 4 dagen in de finale in Velmooi. Ja, ziek jongens! Dankjewel!